Ben jij ook geïnteresseerd in de Lenormand-kaarten? En wil jij er ook meer van weten? Vind je het leuk om een kaartje te leggen? Dan is het leuk om wat meer achtergrondinformatie te krijgen over deze interessante kaartenset. Mail Lenormand. Deze kaarten zijn door een Duits bedrijf ontworpen nadat mevrouw Lenormand was overleden. Zij is bekend geworden als een 19e-eeuwse Parijse waarzegster. Haar voorspellingen waren heel erg goed. Ze legde de kaart voor veel mensen, waaronder vele invloedrijke personen, zoals keizerin Josephine van Frankrijk en de tsaar Alexander uit Rusland. Voor haar lezingen gebruikt zij een eigen ontworpen dek. Het huidige dek is hierop gebaseerd. In Frankrijk was Lenormand van grote invloed op het Franse kaartlezen. Ze was een van de grootste kaartlegsters van alle tijden. Zij overleed in Parijs. Set Lenormand kaarten. Deze bestaat uit 36 stuks of uit 47 stuks. Dat is de Expanded Lenormand. Het is geen tarot, dan zouden er 78 kaarten van zijn, maar het is een orakelkaartenset. Iedere afbeelding heeft een eigen betekenis. Het makkelijkste om mee te beginnen is de kaartenset van de Mail Lenormand. Maar je kan natuurlijk ook gewoon al meteen beginnen met het kaartendek van bijvoorbeeld Gilded Reverie, gemaakt door Giro Marchetti. Kijk maar wat jij het fijnste vindt en waar jouw voorkeur naar uitgaat. We gaan het even hebben over de Mail Lenormand, nagemaakt volgens de erkende methode van Mail Lenormand. Op elke afbeelding van een kaart staat een mooi versje. De set bestaat uit 4 kleuren: klavers, vuur, harten, water, schoppen, geld en het denkvermogen en verstand, en ruiten, zakelijk en welke materie heeft de mens in zijn bezit. Deze kaartjes zijn ook makkelijk in de hand liggend, in verband met het schudden, want ze zijn wat kleiner. Er bestaan heel veel mooie decks, zoals de Lenormand kaarten Gilded Reverie, geschilderd door de kunstenaar Giro Marchetti. Het zijn boeiende kaarten die ik zelf ook heb gekocht en waar ik dus al een aantal jaar heel veel plezier mee werk. Betekenis van de Lenormand kaarten. 36 verschillende kaarten hebben 36 verschillende betekenissen. Maar nog zoveel meer. Dat kan nogal verwarrend zijn in het begin. Laat je hierdoor niet ontmoedigen. Ook is het heel belangrijk om de kaarten als set te interpreteren. Natuurlijk ga je eerst leren om elke betekenis individueel te bekijken. Dan zul je eerst 1 kaart per keer trekken. Je zult al snel merken dat je er een tweede kaart bij pakt. En zo zal het verder gaan, totdat je meerdere kaarten pakt, zodat je ook setjes kunt gaan vormen en zo de juiste interpretatie kunt geven. Positieve en negatieve kaarten. O jee, een negatieve kaart, help, dat wil je toch niet? Soms krijg ik te horen, nou, trek maar geen kaartje hoor, ik krijg alleen maar negatieve kaarten te zien. Mis ik iets, denk ik dan? Zo weet ik inmiddels dat het kan zijn dat je er bang voor bent als er kaarten worden getrokken die te boek staan als negatief. Maar wat is negatief? Liever spreek ik niet over negatief en positief. Het geeft alleen een aanduiding hoe het anders kan in je leven. Daarbij kan het ook zo zijn dat er overwegend positieve kaarten bij liggen en maar 1 negatieve kaart. Dan heeft die zogenaamde negatieve kaart, tussen haakjes, een positieve betekenis. Dus er is nog niets aan de hand. Trouwens, waarom zou er iets aan de hand zijn? Stel je voor dat je alleen maar negatieve, tussen haakjes, kaarten zou trekken. Dan is het waarschijnlijk om je wakker te schudden, om te zeggen, hallo, luister eens. Als je zo doorgaat, zit je eeuwig in dat kringetje waar je nu al die tijd in zit. Wil je dat dan nog?
Wil je niet gewoon weg uit die uitzichtloosheid? Wil je ook dat aha-moment? Er is dus niets aan de hand. Zo kun je een tijdje negatieve kaarten trekken en dan later tot inzicht komen dat deze je veel hebben gebracht. Om het anders te gaan zien in het leven. Je zult zien dat je daarna ineens positieve kaarten trekt, omdat jij andere keuzes bent gaan maken in het leven. Het leven is nu eenmaal constant ups en downs, zo leer je er steeds meer van. De aanduiding positief en negatief zal ik hier ook ter hand nemen. Alleen omdat dit duidelijk is en iedereen dit doet, om geen verwarring te brengen. In de kaartenreeks zitten behalve positief ook kaarten die zeer positief zijn. Dus kort gezegd, je hebt dus zeer positieve kaarten, gematigd positief en gematigd negatief. Ik zal hier nog op terugkomen. Anders krijg je in één keer zoveel informatie over je dat het je zou kunnen gaan duizelen. Afbeelding, medaillon en versje. Op elke kaart van de Millenormand kaartenset staat een Oud-Hollands versje, een medaillon en een afbeelding van het plaatje. Je kunt hier al veel uithalen. Al is het wel zo dat het onwijs ouderwetse afbeeldingen zijn en je even je fantasie moet gebruiken. Persoonlijk vind ik het daarom de set van Gilded Reverie van Giro Moschetti veel mooier, maar wel wat moeilijker om mee te starten. Dan een uitleg over de Lenormand Grand Tableau. Net zoals bij de tarot zijn er vele leggingen toe te passen op de Lenormand kaarten, zoals het Keltisch kruis en het Grand Tableau. Alle 36 kaarten worden hierbij op tafel gelegd, of 47 kaarten, maar dan trek je er natuurlijk 11 kaarten van af. Bijvoorbeeld, voor een jaarlegging kan je dit gebruiken. Het combineren van alle 36 kaarten bij elkaar gelegd is wat het zo bijzonder maakt. Zo kun je het beste interpreteren. Hoe meer kaarten je legt, hoe meer informatie je kunt krijgen. Dit is wel een reading waarvan het handig is om deze niet meteen te gaan gebruiken voor je er zelf inzicht in krijgt. Om mee te starten kun je in het begin 2 kaarten neerleggen en daarmee aan de slag gaan. Dat voer je op naar 3 stuks, verleden, heden en toekomst. Na een tijdje kun je 7 kaarten gaan leggen. Zie de eerste 3 kaarten die je legt als het verleden, de middelste als de oplossingskaart, wat kun je gaan doen om het probleem op te lossen, en de overige 3 kaarten wat er in de nabije toekomst zal kunnen gaan gebeuren. Nou, ik wens je heel veel succes met deze ongelooflijk mooie kaarten en de leggingen waar ik meteen verliefd op werd toen ik ze zag. Dankjewel dat je wilde luisteren naar deze podcast. En heel veel succes met je leggingen.